Klokslag 11 uur veert de stadsraad Lemkoel uit het Noorske Bergen statig de haven van Haas in. Liefst 2 uur eerder als de organisatie verwachtte hier. Maar al met al wordt het nog een dikke uur voordat de authentieke treienmeester uit Njoggetje Vjettjen met een lengte van haast 100 meter online weer. Onboord als speciale gast Anke Postma uit Haas. Tien kwam ze als matroos aan boord van dit unieke schip. Matroos houdt in dat je wachten draait, dat je zeilen zet, dat je aan het roer staat en wat je allemaal wel niet meer moet doen. En dan mocht je nou die laatste kilometers nog even weer omvaren. Ja. Wat voor gevoel joeg dat? Ja, thuiskomen. De treienmeester is speciaal naar Haas komen als voorproeven van de Tallship Races die over 2 jaar in Haas houden worden zullen. Dan zullen tussen de 60 en 100 van dit soort skippen in het havenstadje te beschermen wezen. De stadsraad Lemkoel is dan net alleen een paradepaardje van het evenement, maar had tegelijk een speciale functie. Nou, de deelnemende schepen van de Tallship Races, minstens de helft van de bemanning bestaat uit zeiltrainees. Dat zijn jongeren tussen 15 en 25 jaar. Die mogen dus meezeilen aan boord tijdens de race. En als zij aan boord zijn, gebeurt er natuurlijk heel veel met hun. Ze moeten wachtlopen, ze moeten orders opvolgen, ze moeten met heel veel andere nationaliteiten ontmoeten ze en moeten ze samenwerken. Dus er gebeurt heel veel voor hun persoonlijke ontwikkeling. En dat gebeurt er op deze schepen. De treienmeester Stadsraad Lemkoel kan morgen ontmiddags 3 uur terug het publiek pensioen worden.